Vandaag willen we jullie aan de hand van deze presentatie uitleggen waarom melk er nu juist wit uitziet. We zullen daarvoor eerst moeten te weten komen wat de samenstelling van melk is en we zullen moeten begrijpen hoe kleuren ontstaan. Ten slotte zullen we aan de hand van een experiment aantonen hoe we de kleur van melk kunnen beïnvloeden. Hier zien we een glas water en een glas melk, waartussen een heel duidelijk verschil is in kleur. Het water is transparant, terwijl de melk een witte kleur heeft. Om dit verschil in uitzicht te kunnen verklaren, gaan we eens kijken wat de samenstelling van dat glas melk is. Desondanks het grote verschil in kleur, is toch ongeveer 90% van melk gewoon water. 4 à 5% is suiker, die is opgelost in het water. En in melk noemen we die aanwezige suiker lactose. Nu, die opgeloste suiker is niet verantwoordelijk voor de witte kleur. Dat kan je zelf gemakkelijk controleren door een klontje suiker in water op te lossen. Het water zal daardoor niet wit worden. De witte kleur moet dus van een andere component uit de melk afkomstig zijn. Wel, er zit ook 3,5% eiwit in melk en deze eiwitten zijn best speciaal. De eiwitten in melk vormen namelijk grote bolvormige eiwitstructuren die we caseïnes noemen. In de presentatie zullen we deze schematisch voorstellen aan de hand van blauwe bol. Daarnaast zit er in melk ook 0 tot 3,5% vet, afhankelijk of je nu magere melk, halfvolle melk of volle melk koopt. En dat vet is aanwezig als vetdruppels die zweven doorheen de melk. Deze zullen worden voorgesteld door Anjebol. Ter volledigheid vermeld ik ook nog dat er in melk 0,8% mineralen en vitaminen aanwezig zijn. Mineralen zijn dan bijvoorbeeld calcium en vitaminen zijn dan voornamelijk vitamine A, B en D. Nu gaan we proberen om de samenstelling van de melk die net besproken werd te linken aan de witte kleur. Daarvoor gaan we eerst eens uitleggen waar een kleur juist vandaan komt. Licht afkomstig van de zon of van een standaardlamp bevat alle verschillende kleuren van de regenboog. Maar de uiteindelijke kleur van het voorwerp wordt bepaald door de kleur van het licht dat door dit voorwerp wordt weerkaatst. In de presentatie zijn 3 ballen voorgesteld. De eerste bal absorbeert alle kleuren licht en weerkaatst niks. De bal heeft daardoor eigenlijk geen kleur, maar dat zien we als zwart. De tweede bal weerkaatst alleen het rode licht en absorbeert alle andere kleuren. Daarom zien we deze bal als rood. De derde bal weerkaatst dan weer al het licht. En wanneer ons oog al deze weerkaatste kleuren tegelijk ziet, dan zien we de kleur wit. Als we nu opnieuw even het glas water vergelijken met het glas melk, dan kunnen we het uitzicht van water als volgt verklaren. In water zitten geen partikels die licht absorberen of weerkaatsen. Al het licht gaat gewoon door het glas en daarom is water transparant. In melk hebben we gezien dat er wel degelijk partikels aanwezig zijn. Deze aanwezige eiwitten en vetdruppels zijn groot genoeg om licht te weerkaatsen. Het licht wordt zo meerdere keren tussen deze partikels weerkaatst tot het weer uit het glas komt richting ons oog. Aangezien alle kleuren van licht worden weerkaatst door de aanwezige partikels, zien we de melk als een witte vloeistof. En zo kunnen we besluiten dat het de aanwezige grote eiwitten en de vetdruppels zijn die aan melk een witte kleur geven. Nu willen we graag ook nog een filmpje tonen van een experiment waarin jullie kunnen zien hoe we de kleur van melk kunnen veranderen. Er wordt in dit experiment een vloeistof toegevoegd waarin een chemische stof zit die EDTA heet. Deze chemische stof heeft een effect op de grote eiwitten die aanwezig zijn in de melk en zal er zo voor zorgen dat de melk na verloop van tijd minder wit en iets meer transparant wordt. Vooral op het einde van het filmpje, bij de vergelijking met de originele melk, zullen jullie een zeer duidelijk verschil zien. Several song-filled hours later. Laten we nu even uitleggen wat er tijdens dit experiment juist met de melk is gebeurd. Voor ons experiment kozen we ervoor om te starten met een magere melk, waaruit dus bijna al het vet werd verwijderd. Deze melk is wel nog steeds wit, omdat er nog eiwitpartikels aanwezig zijn die het licht zullen weerkaatsen.
Nu moeten we eerst even van dichterbij kijken naar de grote aanwezige eiwitpartikels. Wanneer we inzoomen, kunnen we zien dat deze grote eiwitpartikels eigenlijk bestaan uit kleinere eiwitten. Die worden aaneengeplakt door calcium. In ons experiment voegden we dan een chemische stof toe, namelijk EDTA. Deze chemische stof is zeer sterk aangetrokken tot calcium en zal zich daarom aan het calcium in de eiwitten gaan binden. Vervolgens wordt het calcium door EDTA uit de grote eiwitpartikels getrokken. Hierdoor zal uiteindelijk het grote eiwitpartikel uiteenvallen in kleinere deeltjes. En deze kleinere eiwitdeeltjes kunnen zelf minder licht weerkaatsen, waardoor de melk op zijn beurt wat transparanter zal worden en minder wit. Zo, ik hoop dat jullie nu het antwoord weten op de vraag waarom is melk wit en dat jullie de presentatie wat interessant vonden. Bedankt voor het luisteren.